Het is weer de moanne van het Frieske boek. Boekhandelaar Peter Wever van Frenscher vindt dat een geschikt moment om te komen met de nieuwe site frieskeboekhandel.nl. Alle boeken die te binnen in het Friesk of Oer-Friesland staan hierop. Als Friese boekverkoper ondervinden wij dat het oerzicht van Frieske boeken net altijd helemaal helder is voor de consument. Heel veel boeken die kun je makkelijk krijgen bij het Centraal Boekhuis. En oren weer bij de AFOEK. En weer oren weer bij de Lietse Uitjouwers. Wever hoopt dat de verkoop van het Frieske boek zo weer wat in de lift komt. Dat is het plan. Als mensen denken van hé, er is een nieuwe Dirk van der Ploeg. Dan kunnen ze natuurlijk naar een Friese boekverkoper. Dat lukt ze. Maar ze kunnen ook even snel op een site gaan, frieseboekhandel.nl. Hé, ja, daar is inderdaad een nieuwe van der Ploeg. Even bestellen. En dan sturen we het daar. Want de mensen die wennen in Lietse dorpjes, die wennen op een pleats, die wennen buiten Friesland. Even verderop in Frenscher is het boekenmerk. Het houdt hier net oor met Frieske lezers. Ik hou niet van Frieske boeken. Ik kan net goed Fries lezen. Ik kan hopelijk wel een beetje goed praten, maar ik kan het net lezen. Nee, helaas. Lees je wel eens een Fries boek? Jawel. En keer die ik altijd goed vinden in de winkel? Ja, meestal de bibliotheek trouwens. Dat is wel mooi dan, om daarop te zien. Ja, dat kan ik wel eens naar zien, want dat vind ik wel mooi. Zit nou ook bij de Bennenboeken? Ja, ik heb nou ook een Friese boek van Stip gekocht. Ja, dat is altijd een tapper. Dat is een hele topper, ja, voor de benen. En er zitten nog geluidjes bij, hè? Dus dat is helemaal ideaal. Dank u wel. Oh, hij begint ik al.